Nou, ik kan me ook nog heel erg herinneren een keer bij mij thuis vroeger, dat in de keuken, dat ik een verhaal vertelde waardoor mijn vader, mijn moeder en mijn tante heel erg geboeid waren. Dat ik vertelde nog een verhaal over dat ik met mijn fiets een slappe band had gekregen of zo. En op een gegeven moment merkte ik dat ik er dingen bij ging verzinnen en dat ze het nog steeds leuk vonden. En dat vond ik echt magisch. Ik begon gewoon allerlei onzin te verkopen en ze zaten gewoon te kijken naar een of ander mannetje met een grote bek. Die zaten allemaal te kijken, wat zit het jochie nou van ons, wat zit hier allemaal uit te kramen. En ik vond het geweldig, dat kan me nog wel heel goed herinneren. Ik kwam je erachter dat, zeg maar, dat het voor jou ook belangrijk was om te doen? Of was het gewoon puur entertainen? En nee, ik vond het wel belangrijk. Dat je op een gegeven moment ook een beetje identiteit, zeg maar, daaraan ontleen? Nou, niet helemaal ontleen, maar dat je gewoon op een gegeven moment wel merkt dat op een gegeven moment een soort, vooral in die tijd als je opgroeit, ja, zoek je wel naar een soort houvast, zeg maar. Later laat je het weer los, denk ik. Ja. Maar is dat, heeft dat ook meegespeeld? Of had je andere houvast als goed op school of voetballen? Ik heb toen wel... ik ben op een gegeven moment, toen ik 12 was, ben ik ook taekwondo gaan doen. Toen wilde ik daar ook heel erg goed in worden. Dus ik had naast comedyhelden had ik ook Bruce Lee en Jackie Chan, weet je wel. Die vond ik ook geweldig. Dus ik denk dat zoiets ook wel... Het was ook midden in mijn puberteit was dat ook, dus dan wil je daar ook goed in worden en zo. Dus dat was dan ook wel weer een houvast dingetje. Maar comedy en grappig zijn is wel altijd echt heel belangrijk geweest. Die noodzaak, waar mensen het dan vaak over hebben met artiesten. Weet je wel, je voelt de noodzaak, zeggen ze dan. Dat was bij mij al bijna meteen aanwezig. Dat ik heel erg die drang voelde van, oh man. Ik kan me nog herinneren dat in Italië op vakantie waren, toen zagen we zo'n amfitheater, helemaal leeg. Toen dacht ik, wow, dit keer hier zou ik wel willen stand-uppen. Het was helemaal leeg, er waren alleen maar toeristen. En toen was ik al bezig met, nee, wacht, en nog niet doorlopen. Toen zat ik een beetje te kijken naar een leeg amfitheater. Op Sicilië in, ik weet niet hoe het stadje heette, Taormina heette dat volgens mij. Daar heb je zo'n amfitheater. En dat vind ik gewoon magisch. Gewoon... Toch is het nog een poosje duur, want je bent in 96 heb je de HTS bij je gaan doen. Ja. Welke richting? Ja. Werktuigbouwkunde. Dat was een hel. Dat niet echt een grappige studie, denk ik. Nou, ik zal het je nog sterker vertellen. Niemand op die studie was grappig. Ik werd ongrappig. En ik haatte mijn leven. Dus dat was verschrikkelijk. Ik heb dat 2 jaar volgehouden. Oh man, dat was echt verschrikkelijk. Maar merkte je ook dat het invloed had op je humor, op je manier van grappen vertellen? Ik merkte dat het invloed had op mijn levensverwachting. Nee, niet dat ik dood wil. Nee, maar kijk, ik had het gekozen. Ik had het helemaal niet gekozen. Ik wist niet meer wat ik wilde doen. Moest het van je vader? Nou, ik zei naar de middelbare school, ik wil naar de toneelschool. En toen zei zij, ja, maar je wilt toch geld verdienen? Wil je geen baan? Toen dacht ik, oh kut, nou heb ik een probleem. En mijn pa die had werktuigbouwkunde gestudeerd. Nou oké, dan doe ik al werktuigbouwkunde. En toen kwam ik eraan en al die gasten waren helemaal anders dan ik. Want ik heb nooit onder een brommer gelegen of onder een auto. Ik heb nooit zitten sleutelen. En die jongens, man, die pakte mijn practicum. Moeten we frezen? Hier, bam, stuk metaal erin. En ik zat allemaal te zweten als ik die bril op moest zetten. Weet je wel, laat staan iets frezen of boren. Ik vond het verschrikkelijk. Dus het was helemaal niks voor mij. Dus ik heb propeduizen gehaald. En toen ben ik volslagen depressief, ben ik ermee gekapt. Ik heb gewoon die studie afgebroken en niet gedaan. En toen ben ik communicatie gaan studeren. 98. Ja, en toen dacht ik, daarbij moet je in ieder geval ideeën presenteren aan ofwel de klas of aan andere groep mensen. Dan sta ik in ieder geval voor een groep mensen, dacht ik. Dan heb ik in ieder geval podiumtijd. Dan dacht ik, letterlijk was mijn motivatie om communicatie te gaan studeren. Dan kan ik in ieder geval podiumtijd op een hele of andere rare manier. Want het is natuurlijk helemaal geen theater. Afspraak. Maar je hebt wel aandacht en dat is dan, zeg maar... Nou, het gaat niet zozeer over de aandacht, als wel over de magie van de afspraak. Dat er een publiek is. Ik heb dan bijvoorbeeld een presentatie over het ontwerp van een kopje. Dan had ik een overhead project en dan komt tussendoor kon ik altijd grappen maken. Dus er kwam een nieuwe sheet. Nou, en dan zat de sheet, weet ik veel, het waren allemaal stomme grappen sheet ondersteboven. En dat sloeg helemaal nergens op. Maar in ieder geval had ik in ieder geval weer ervaring. Kon ik een beetje ervaring op doen.